Hallo iedereen, mijn naam is Hakiem Lalmahomed en ik ben de male chairperson van de Youth Advisory Group van de UNFPA in Suriname. En in samenwerking met Pretsi en de UNFPA Caribbean zal ik een aantal brandende vragen beantwoorden waar iedereen aan denkt. Worden jongeren getroffen en hoe kan ik mezelf en anderen beschermen tegen de ziekte? Alle informatie die ik vandaag deel is gebaseerd op aanbevelingen van de Wereldgezondheidsorganisatie. Bezoek de WHO-website om op de hoogte te blijven en volg alle lokale autoriteiten. Let wel dat sommige informatie die ik vandaag deel kan veranderen, aangezien de uitbraak snel evolueert en we elke dag meer te weten komen over de ziekte. COVID-19 treft bepaalde groepen het hardst, vooral ouderen en mensen met onderliggende medische aandoeningen. Maar wij jongeren zijn niet onzichtbaar. Jongeren zijn niet veilig of immuun voor deze ziekte. Zelfs als het sterftecijfer voor jongeren lager is, kunnen sommigen van ons ernstig ziek worden en moeten worden gehospitaliseerd. In feite is een aanzienlijk deel van de gehospitaliseerde patiënten wereldwijd jonger dan 50 jaar. We worden allemaal op verschillende manieren beïnvloed door de COVID-19-uitbraak. Bijvoorbeeld in mijn land, Suriname, heeft de uitbraak een impact gemaakt op mijn leefgewoonten. En ook zijn de scholen gesloten. Velen van ons hebben mogelijk onze inkomen of werk verloren. Voor sommigen van ons is thuis niet altijd een veilige plek. En meer tijd daardoor brengen kan de kans op geweld en misbruik vergroten. Onderzoek toont ook aan dat pandemieën bestaande ongelijkheden verergeren, vooral gendergelijkheid. Dus vrouwen en meisjes maken een groter risico op misbruik. Al onze families, familieleden en dierbaren voelen de effect van COVID-19 ook op verschillende manieren. Mogelijk zijn ze hun baan kwijtgeraakt, hebben ze minder kans om aan een werk te komen of voelen ze zich onzeker over hun toekomst. Ze kunnen thuis ook meer verantwoordelijkheden hebben, zoals het zorgen voor hun gezin of het zorgen voor kinderen of ouderen. Bijvoorbeeld in mijn familie heeft COVID-19 een impact gemaakt op financiële gronden. Beide mijn ouders doen aan onderneming. De ene in de horeca en de ander in de pluimveesector. En door onder andere de COVID-19-uitbraak is hun inkomen flink gedaald. En ook zijn beide mijn zusje en ik werkloos. We moeten onthouden dat het 100% oké is om nu niet oké te zijn. Het is belangrijk om te begrijpen dat een ieder anders zal reageren op wat er nu gebeurt. Opsluitings-, isolatie- en quarantainemaatregelen hebben gevolgen voor een ieder. Velen van ons voelen zich soms hulpeloos, eenzaam of balen zich ernstig en natuurlijk ook angstig. Wat kun jij nou doen? Raak niet in paniek, maar blijf op de hoogte door de website van de WHO te raadplegen en de juiste voorzorgsmaatregelen te treffen. Zorg goed voor jezelf, je familie en je gemeenschap. Dit is de tijd om solidair te zijn met anderen. Vooral met gezondheidswerkers en met mensen die een groter risico lopen om ernstig ziek te worden. Het belangrijkste dat je kunt doen is jezelf beschermen tegen de infectie. Als je niet weet hoe je dat moet doen, dan bekijk maar de eerste video in onze serie. Die is gedaan door Hakiem. Probeer zoveel mogelijk gezond te blijven. Eet goed, zorg voor voldoende slaap en beweeg regelmatig. Neem jouw reguliere medicijnen en zoek voor medische zorg indien dat nodig is. Je mentale gezondheid is net zo belangrijk als jouw fysieke gezondheid. Hier zijn enkele tips
hoe wij healthy at home kunnen blijven. Zorg ervoor dat je aandacht besteedt aan jouw eigen behoeften en gevoelens. Je bent niet alleen. Neem contact op met iemand die jij vertrouwt en vertel de persoon hoe jij je voelt. Als je gestrest bent, kun je je dagelijkse nieuwsinname beperken en een pauze nemen van sociale media. Fysieke afstand betekent niet dat je niet verbonden kunt blijven. Je kunt wel verbonden blijven door bijvoorbeeld sociale media te hanteren. Houd je dagelijkse routine bij en doe dingen die jij leuk vindt om stress te verminderen. Stem af op onze volgende aflevering die gaat over mentale gezondheid. Dr. Tedros van de WHO zei: de keuze die je maakt over waar je heen gaat, kan het verschil uitmaken tussen leven en dood voor iemand anders. Zorg ervoor dat je doet wat je kunt om jouw gemeenschap veilig te houden. Deel wat je weet over preventie met jouw vrienden en familie. En wees voorzichtig met degenen die mogelijk risico lopen. Wees een rolmodel voor jouw gezin en jouw familie en jouw gemeenschap. En vooral voor degenen die jonger zijn dan jou. Zorg ervoor dat je regelmatig contact opneemt met jouw gezinsleden. En vraag hen of je iets voor hen kunt betekenen. Je acties kunnen een positieve impact hebben op jouw gemeenschap en de rest van de mensen om jou heen. Blijf op de hoogte met behulp van de juiste bronnen, dus betrouwbare bronnen, te raadplegen en vecht tegen verkeerde informatie of nepnieuws die je zo toevallig kan horen. Je kunt op zoek gaan naar mogelijkheden om vrijwilligerswerk te doen en ervoor te zorgen dat je de juiste voorzorgsmaatregelen treft om veilig te blijven. Toon jouw steun. Toon jouw steun voor essentiële medewerkers die zichzelf in gevaar brengen. Vooral met gezondheidswerkers, verzorgers en mensen, bedienden in de horeca en ook meer. Stem af op onze volgende aflevering om te horen van andere jeugdleiders die ook actie ondernemen in hun gemeenschap. Nu je meer weet over hoe jongeren kunnen worden getroffen door de COVID-19-uitbraak en belangrijker nog, hoe je stappen kan ondernemen om jezelf en anderen te beschermen, kun je deze template gebruiken om jouw eigen video te maken en te delen met jouw vrienden. Als je vandaag iets nieuws hebt bijgeleerd, doe dan mee met het opnemen van jouw eigen video en deel deze met jouw vrienden, je familie en de gemeenschap. Dankjewel.